2, 1. Vrijdagochtend opende wethouder Anne Thiele de 10e Toe-Switch-winkel van Nederland en de eerste in Limburg. In de voormalige partijdumper, dat enige jaren geleden afbrandde, zijn nu 20 werknemers aan de slag gegaan. En dat is heel mooi omdat dit bedrijf mens en milieu voorop heeft staan. Het zorgt er eigenlijk voor dat de afvalberg die wij met z'n allen creëren en die we met z'n allen hebben. En dan denk ik aan textiel, elektronische apparaten, oude meubels. Dat die een tweede leven krijgen. En dat krijgen ze hier in deze winkel. Waardoor het opnieuw kansen krijgt. Kansen voor mensen met een iets smallere beurs. Of mensen die gewoon op zoek zijn naar iets heel leuks, vintage-achtig. En die kunnen hier allemaal terecht. En dat is hartstikke mooi. Toe-Switch is een maatschappelijke onderneming. Mensen met een arbeidsachterstand krijgen hier de mogelijkheid om zich met plezier verder te ontwikkelen op de arbeidsmarkt. Plezier is het belangrijkste wat er is. Met plezier naar je werk gaan, met plezier bezig zijn op je werk. Dus dat wil ik wel echt gaan creëren. En dat kan alleen maar door af en toe ook het geintje te kunnen maken met elkaar. Maar die beleving, jongens, ja, we kunnen het met z'n allen alles bereiken. Dus we kunnen ook met z'n allen alles maken. En dat gaan we ook echt doen hier. Daarnaast wil de kringloopwinkel ervoor zorgen dat een bezoek een belevenis wordt. Tuurlijk als de klant komt, we hebben een lekker bakje koffie, Limburgse vlaai van de lokale bakker van Grassel, kunnen we erbij leveren. Tosties, dat soort dingetjes. Dus niet alleen om te winkelen, maar ook om een lekker kopje koffie te komen drinken of thee is allemaal mogelijk met altijd een vers gebakken koekje erbij. Omdat kringloopwinkels een positieve bijdrage leveren aan het milieu, staat dit bij de gemeente Venray hoog in het vaandel. Nou, 2 jaar geleden zijn er mensen binnen en buiten onze gemeente met die kreet aan de slag gegaan. Om te kijken hoe wij ons afval opnieuw leven in kunnen roepen. Oftewel van waardeloos, spullen die mensen niet meer nodig hebben, naar waardevol voor mensen die het wel nodig hebben. Of mensen die het gewoon leuk vinden. En vandaar de kreet van waardeloos naar waardevol. En heb je zelf ook al wat gekocht? Ja, ik heb een boek gekocht, want ik miste in mijn Dan Brown reeks miste ik er nog eentje en die vond ik hier net. Dus jouw dag kan niet meer stuk vandaag? Nee, helemaal. Ik vind het mooi, echt. Om de gasvrije te ervaren is de winkel aan de Wilhelminastraat 35b op maandag tot en met zaterdag vanaf 10 uur te bezoeken.